en Thijs Korteweg. Gevoelig gezongen. Echt heel gevoelig. Maar als je dan toch praat over wat gezangen en nog misschien wat beter kunnen, dan denk ik dat je voornamelijk, jong als je bent, ook op je ademhaling moet letten. Dat je dan nog net even iets meer volume tot aan het einde kunt brengen van je maten. Maar echt waar, ongelooflijk. Nu nog steeds. Hier, controle. Perfect.